Woningbouwcoöperatie Woon Friesland maakt meer duidelijkheid aan hoe de energielabels die het haar hierhuizen hebben. Dat vindt een huurder bij Woon Friesland, die het zelfs anoniem blijven wil. Zo'n paar maanden hield er een huis bij de corporatie. In de advertentie stiert dat zijn huis energielabel B het, maar op de website EP Online van de oorhiet stiert dat het energielabel F het. Een zuiniger energielabel betekent een hegere huurprijs. Als het huislabel is officieel als een F, ja, dan je juridisch nekens F te betalen. Grote vraag is dus hokker energielabels zijn huis verzinnen. Omroep Friesland vreeg energieadviseur Gerben Wiersma uit Waterswaard om zijn visie op de zaak die aan. Hier in de mechanische ventilatie, dus op zich is dat ook al goed. Dat er goede ventilatie in de woning is, dat er goed isoleerd is, maar dat er ook goed ventileerd wordt. Heel beetje tocht. Dus hij sluit net helemaal goed aan in de tachtstrip. Ik kan je zien dat ik er gewoon erin steek dan. Zeker niet. Dan zit er wel een 30 centimeter laag leidt hierin. Ik heb bij deze woning even gezien en deze staat geregistreerd met een F-label. We hadden kijk terug in geweest en we hadden woning bezien. Blijkbaar is na die periode wat van alles gebeurd, werd toch deze woning nou op dit moment zou er nou dus een label bij komen, een better label HCL. Hij had volgens deze berekening een energielabel B. Woon Friesland zei alleen nog algemene informatie aan te kennen, omdat de huurder anoniem blijven wil. Een extern bureau maakt het energielabel op en laat dat verst in een certificaat. Nee, bewoners zeggen dat bij het huurcontract te krijgen. Woon Friesland zei verder dat ze het waanden binnen om de energielabels van alle renoviëre huizen aan te passen.